Wie het eerst de ander knock-out slaat. Win jij. Hallo lieve mensen. Voor dit experiment ga ik leven als Arie Boomsma. Of in ieder geval volgens zijn tips uit zijn nieuwste boek Fit. Fit is niet een standaard fitness of dieetboek, maar juist een boek die echt iedereen kan gebruiken om een beetje gezonder te worden. Aan het einde van zijn boek heeft hij een 9 dagen challenge bedacht die iedereen kan toepassen om wat gezonde gewoontes in zijn leven te krijgen. Ik ben benieuwd, let's go! Zo, dag 1. Dag 1. Er staat, zorg dat je vannacht 1 uur extra slaap inplant. Niet verkeerd, niet verkeerd. Het is nu... Haha, ik doe alsof ik een horloge op heb. Het is nu volgens mij 9:30. Dus ik ga gewoon richting bed. Meestal slaap ik wel om 11 uur. Dus ik ga zorgen dat ik om 10 uur mijn ogen dicht heb. Het is 9:55. Het begint inmiddels een race tegen de klok te worden. Dit is niet hoe Arie het bedoeld heeft, denk ik. Ik moet nog even mijn make-up eraf halen. Maar ik wil heel even 2 super fijne producten met jullie delen. Gewoon honest shout-out. Dit is echt de beste zelfbruiner die er is. Dan hoef je niet zoveel meer in de zon te zitten, want dat is toch slecht voor je huid. Ik krijg rimpels van. Geweldig spul. Samen met zo'n wand. Wand? Ja, wand. En deze gebruik ik nu heel veel van Rituals. Restoring Face Oil. En die is ook echt super fijn. Zit in dit doosje. Oké, dat was hem. Ik ga slapen. Yay! Nou, uiteindelijk ben ik om 11:30 denk ik in slaap gevallen. Dus heel veel extra slaap heb ik niet gepakt. Maar het was wel heel lekker om gewoon rustig rust te hebben. Zeg maar. Zo, hallo. Vandaag is de opdracht om voor een paar dagen gezonde boodschappen te halen. En dat heb ik gedaan. Ik heb echt een mengelmoes gekocht. Niet echt gerechten, gewoon eigenlijk... producten die ik fijn vind om in huis te hebben. Ik heb natuurlijk al gewoon de basis qua volkoren pasta's en brood en zo. En dit heb ik erbij gekocht. Ik heb gelet op plastic, zo weinig mogelijk. Dus groenten en zo, allemaal niet in plastic. Op aanbiedingen en een beetje lokaal. En zoals je ziet is het bijna vegan, denk ik. Nou ja, behalve de eieren natuurlijk niet. Dus dit is mijn gezonde boodschappentas, zeg maar. Hoop dat Arie het ermee eens is. En dit is de lunch die ik nu voor mezelf even heb klaargemaakt. Sla, edamamebonen, pijnboompitten, noten, hummus, een paar vega's, vleesstukjes, eitje, kastanjechampignons. Sla, zei ik dat al? Hallo. goed. Vandaag moet ik de hele dag alles staan doen. Dus als ik een belletje doe... Als ik bel met iemand moet ik staan, weet ik veel. Alles waarbij je zit, moet ik vandaag staan doen. Dus ik moet vandaag gewoon meer staan, ja. En deze speciale dag begin ik met een lesje kickboksen. Moet je ook wel bij staan, is best wel handig bij kickboksen. Het 7:30, let's go. Hallo jongens, ik ben even staand mijn YouTube comment aan het lezen. Want ik heb gisteren een nieuwe video online gepost. En ik lees nu een comment en ik moet er zo hard om lachen. Hier komt hij dan. Gegrilde groenten, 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 gegrilde groenten. Wat had dat die? Gegrilde groenten voor life, yo. Oké, tot zover. Als ik nog meer kunstjes met gegrilde groenten moet doen, laat het me weten. Oké, kijk nou wie ik super spontaan tegenkom. In de vondelgym. Ja, hey. Arie, hoe gaat het met je? Goed, ja. Goed, zegt hij gedecideerd. Ja. Nee, het is een gekke tijd, want mijn zoon is gaan tijgeren. Dus oh. Goed, was het zo dat eigenlijk als Bobby overal aan het gaan was, dan bleef hij wel op één plek liggen. Mm-hmm. En nu begint hij te tijgeren, dus we zijn echt altijd in beweging. Ja, dat is, ben je gewoon altijd aan het sporten dus. Ja, echt. Oké. Okay. Hey, ik heb wat vragen voor je, maar geen excuses, toch? Ik kan altijd sporten, dus ook wel tijdens het beantwoorden van de vraag. Oh. Nou, als jij bedacht hebt, dat moet wel kunnen, ja, eigenlijk. Oké, okay, gaan we doen. Arie, er zijn al miljoenen fitnessboeken. Waarom heb jij Fit geschreven? En meteen ook even aan het werk, alsjeblieft.
Nou kijk, alle, dit is gewoon een oefening die je in het alledaagse leven kan. En dat wilde jij. Ja. Ben ik degene hier die aan het trainen is? Ja. Klopt iets niet meer. Het gaat erom dat je eigenlijk de hele dag door dingen oppakt. En dat kan natuurlijk gewoon als een squat. Mm-hmm. Gewoon in plaats van dat je hem kromme rug pakt, dat je hem recht pakt. Ja. Nog weer pakt. Maar je vraag was... Waarom fit? Waarom fit? Nou, kijk, meestal van boeken die gaan over fitness. Die gaan over uiterlijk. Die gaan over hoe je bijvoorbeeld in 12 weken of met een heel streng dieet op een bepaalde manier uit kan zien. En ik dacht, voor mij gaat het daar niet over. Gezondheid gaat voor mij over slaap, voeding en beweging. Die drie dingen. En ik wilde een boek maken waarbij het niet zozeer is van je moet dit en je mag dat niet, maar gewoon heel veel tips en handreikingen eigenlijk geven die voor iedereen haalbaar zijn. Dus kleine dingetjes die je aan kan passen in je eigen leven om gezonder te leven. En dat boek was er niet, vond ik. Dus ik heb dit gemaakt. Dat heb ik al heel lang staan rusten, zeg. Ja, ik wou er al wat van zeggen. Oké, terwijl ik nog steeds niks aan het doen ben. Wacht. Ari. Hoe lang gaat het duren voordat jij iets gaat doen? Want je staat even met de camera op mij. Er zijn natuurlijk tal redenen waarom je niet naar de sportschool kan gaan. Misschien niet genoeg geld of misschien kinderen moeilijk. Wat zijn jouw tips om toch sportief te blijven? Nou, allereerst, je hebt echt niet, hoewel ik zelf heel graag in de gym train, heb je geen gym nodig om te bewegen. Om fit te zijn? Nee, zeker. Kijk, waar het om gaat is dat je elke dag een half uurtje intensief beweegt. Het kan ook wandelen zijn, het kan ook fietsen zijn, het kan ook extra trappakken zijn. En heel veel mensen denken, ja, trap en fietsen, dat weten we allemaal wel. Maar die clichés, daar gaat het juist om. Dus op het moment dat je die echt gaat toepassen en dat je echt zegt, ik ga op mijn werk... ga ik met de lift en ik zet mijn auto bij de supermarkt niet vlak voor de deur, maar heel ver, zodat ik straks met de boodschappen passen. Er zitten eigenlijk op heel veel momenten in je dag zitten gewoon kansen om beweging. Dan heb je nog steeds niks gedaan. Slimme man, nee. Oké, ik ben het goed gemaakt. Wie het eerst de ander knock-out slaat. Toch, dat ben jij. Nee. Ik wil wel een plank challenge tegen jou doen. Oké, 3, 2, 1. Oké, Ari, ja. Jouw laatste dag opdracht is praten of opschrijven over waar je dankbaar voor bent. Ja, ja. Wil je dat ook met ons delen? Ja, zeker. Ja, het idee daarachter is eigenlijk, dat zit in het hoofdstuk op fit over je geest trainen, je hoofd. En een van de dingen daarvoor is optimisme trainen. En ik merk zelf dat als ik mijn dag eindig, een lijstje maken met dingen waar ik dankbaar voor ben van voor die dag, dan ga ik ook positief slapen en dan houd ik mijn hoofd ook gericht op het positieve. En, dus dat zit heel vaak, ik zit daar wel mijn gezin of mijn kinderen, maar ik probeer eigenlijk ook, dus nu hebben we zien een prachtige zomer, dat ik dan fiets ik hier naartoe, dan luister ik naar een podcast, ik voel de zon op mijn gezicht, dat kan dan een moment zijn waar ik dankbaar voor ben. Mooi. Begin je al te trillen? Ja, man, ja. Ik zie je af en toe wel een beetje zo bewegen. Ja, wiggle it. Ja. Je hebt hem wel mooi recht. Plank, ja. Plank. Ik had een beetje smarig, altijd prettig. Oh. Heb je niet nog een vraag? Kunnen we niet naar even zo kletsen? Ja, ik ben wel benieuwd of je... Oh, oh. Zo gemeen. Oké, jullie oordelen wie er heeft gewonnen. Oké, Ari, ontzettend bedankt voor mij omstoten. Maar ja, ik hield het gewoon echt niet meer vol, ik zal eerlijk zijn. Dat is wel altijd, als je niet echt kan winnen, dan moet je maar een beetje vals spelen, toch? Groot gelijk. Oké, ik denk dat je heel veel mensen inspireert om gezonde gewoontes in hun leven in te brengen. En dat vind ik fantastisch. Dus dankjewel. En allemaal fit kopen. Wij, fancy ass mensen, met onze fancy outfit. Ik moet het zo even van deze kant vastleggen. Dat kan de YouTube niet zien. Ik laat het toch zien? Het is nu een uur of half acht of zo. En
Vandaag is het belangrijk dat ik de hele avond niet meer schermen zie. Dus bij deze leg ik mijn telefoon heel ver weg. En gaan wij zo een spelletje doen, hè, Maxi? Komt iemand mij dan ook beschermen? Beschermen? Ah. Dat is echt niet zo'n heel goed woordgrapje. Nee, maar ik vind het wel leuk omdat jij hem niet begint. Ja, dat klopt. Oké, deze dag moeten we plannen. Wat natuurlijk heerlijk is. We moeten dus gaan plannen wanneer we gaan sporten deze week. En we gaan woensdag naar New York. Daarvoor echt nog zo knetterdruk. Dus dat wordt best wel lastig. Dus voor mij wordt dat een thuisworkout. En dan in New York moet ik maar kijken of we daar een sportschool kunnen vinden of zo. Wat jij? Ik hoor heel veel goede redenen om gewoon lekker niks te gaan doen. Super goede strakke planning. Zo, fast forward. En we zijn in New York. Gaat het? Ik denk als ik helemaal niet beweeg en gewoon zo blijf kijken, dan denken ze misschien dat ik een opgezette versie van mezelf ben. Ik denk dat heel veel mensen dat dachten. Ja, hè, dachten van, hé, dat is een opgezette versie van Max. Goh, wat had jij die mensen tuk? Hey. Anyways, vandaag is de dag dat we de hotelkamerroutine moeten proberen van Arie. Oh, van Arie. En dat treft, want we zijn natuurlijk op reis. We zijn niet in een hotel, want we hebben een Airbnb gehuurd. We zijn in een Airbnb, ja, dat ben ik. Wat zei je? Oh. Want we zijn niet in een hotel, we zijn in een Airbnb. Ja, denk. Dus dat kunnen we nu heel erg goed doen. Dus ik heb Max al even aan zijn shirtje gesleurd. En ik bedoel, dit kan je overal altijd doen. Er zitten trouwens ook workouts bij die je in het zwembad of op het strand en zo kan doen. Dus als je dat wil, dan heeft Arie daar ook een oplossing voor. Precies, echt alle plekken en momenten waarop ik echt nul zin heb in workouts, heeft hij workouts voor bedacht. Ja, precies. Hey, misschien tijdens je slaap kun je... Oké, anyways, de hotelkamerroutine bestaat uit push-ups, bed squats, walk-outs, en lunches en planking. Let's go! Oké, de laatste twee dagen hadden we natuurlijk in New York gefilmd, maar ik had een foutje op mijn SD-kaart, waardoor al die bestanden zijn gewist. Dus de laatste twee dagen doen we nog even overnieuw in Nederland, dat je even snapt van logica met dingen en zo. Oké, vandaag draait het om omdenken, hashtag omdenken, want er is vaak wel een oefening die je niet kan doen als je bijvoorbeeld een blessure hebt. En daar moeten we vandaag een alternatief voor vinden. Dus we moeten even creatief zijn. Dus het is niet zo van mijn knie doet zeer en dan ga ik dus op de bank zitten bij een Jay-Z. Dat is niet een vervangende oefening. Oh. Max kan niet zo goed squatten, omdat hij zere knietjes heeft. Hij wordt natuurlijk al heel oud. Dus we hebben iets bedacht wat je daarvoor in plaats van kan doen, toch? Ja, ik noem het de vloggerlift. Oké. Ik moet zo doen. Start posen. Maar als je niet kan squatten, dan kan je dit toch helemaal niet, sukkel? Maar jij weet helemaal niks. Oh. Wat een compliment. Vandaag draait het om dankbaar zijn. En stilstaan bij de dingen waar je dankbaar voor bent. Dus ik ben heel erg dankbaar voor kaas of vlees. Ik ben heel erg dankbaar dat ik werk mag doen wat ik zelf heb bedacht, eigenlijk. Ik ben ook bedankbaar. Goed dat je zo goed kan praten. Ja. Wauw, jongens. Oké, Max is aan de beurt. Ik ga echt niet meer praten. Ik ben hier dus echt extreem slecht in. Ik voel me echt meteen een soort laffe hangzak als ik ga praten over waar ik dankbaar voor ben. Ja, maar je bent toch dankbaar voor dingen? Dat is toch goed ik vind om jezelf stilstaan? Nee, ik heb serieus moeite met het begrip dankbaar. Want ik ben blij met dingen. Maar aan wie dankbaar ben je aan iemand? Als in God. Nou, bijvoorbeeld of zo. En ik ben heel blij met jou en ons leven en alles wat we doen. En ik vind het heel tof dat we zijn wie we zijn. En dat is allemaal niet... Sommige dingen overkomen je gewoon, want je hebt niet alles. Mm-hmm. Maar door daar dankbaar voor te zijn. Ik snap het begrip wel en het is niet per se zo, maar ik vind dat... Ik snap hoe men het bedoelt, maar ik heb echt moeite met het begrip. Behalve als ik letterlijk iemand ergens dankbaar voor ben.
Ik ben heel dankbaar dat jij even op de katten hebt gepast toen we op vakantie waren. Dan klopt het. Ik ben een ingewikkeld persoon. Oké, wij gaan hier nog even verder over kletsen. Wat vinden jullie? Wat vinden jullie? En ja. Als we allemaal deze gewoontes zouden toepassen in ons leven, zouden we volgens mij een stuk gezonder zijn met z'n allen. En daarom vind ik ook eigenlijk dat fit gewoon standaard op de boekenleeslijst van de middelbare school moet komen. Dingen als vaker de trap nemen in plaats van de lift, vaker staan in plaats van zitten en gezonde boodschappen doen, dat doe ik natuurlijk al. Maar toch vond ik het heel leuk om er deze week eventjes heel gefocust mee bezig te zijn. Je hoeft niet meteen alles toe te passen uit het boek, maar begin met wat jou aanspreekt. Laat me nog even weten welke gezonde gewoontes jij al toepast of welke je nog wilt gaan toepassen. Laat het achter in de comments en ik zie je volgende week. Bye!